We weten allemaal dat als we niet uitkijken en ondanks goede bedoelingen, de overheid nog wel eens aan de haal gaat met de belangen van burgers. Het staats- en bestuursrecht probeert daarom om die overheid in de gaten te houden. En dat is nog niet zo'n gemakkelijke taak, want het is überhaupt natuurlijk niet zo makkelijk voor het recht om ook daadwerkelijk effect te sorteren. En daarom kijkt mijn onderzoek naar hoe we creatiever om kunnen gaan met het in de gaten houden van overheidsinstanties. En het recht speelt daarbij een belangrijke rol, maar ook wat we dan alternatieve mechanismen noemen, zoals transparantie en naming en shaming. Het bekende gat tussen het papieren recht en het recht zoals dat in de werkelijkheid uitpakt, is vreemd genoeg nog niet uit en treuren onderzocht voor het staats- en bestuursrecht. Dus anders gezegd, binnen het staats- en bestuursrecht zijn we nog iets minder gewend om te experimenteren met alternatieve mechanismen die de werking van het recht kunnen versterken. Daar komt langzaam verandering in. Onder druk van globalisering en digitalisering hebben we steeds meer informatie over hoe overheden presteren. En dat kunnen we ook koppelen aan inzichten over oplossingen die nationale rechtssystemen hebben bedacht. En daardoor kan er een soort race to the top gaan plaatsvinden. Overheden hebben er immers belang bij om goed voor de dag te komen op internationale ranglijsten en ook in de ogen van collega-overheden. Ik heb onderzoek gedaan naar deze ontwikkeling. Dus naar manieren om buiten het staats- en bestuursrecht om, maar wel in de geest van dat recht, controle op overheden uit te oefenen. Zo heb ik gekeken naar verschillende settings wereldwijd waar wordt geëxperimenteerd met peer review. En daarbij geven ambtenaren of zelfs landen elkaar feedback over elkaars wetgeving, beleid, procedures, etc. Bijvoorbeeld in OESO-verband of een EU-verband. Nou, gebleken is dat dat goed kan werken in een beginfase, of op het moment dat een instelling nog geen lid is van een bepaalde club, maar daar wel graag bij wil horen, maar dat het moeilijk is om op de langere termijn peer review voldoende kritisch te houden. En iets soortgelijks geldt voor internationale ranglijsten. Als een land eenmaal geklommen is op zo'n ranglijst, waar bijvoorbeeld gekeken wordt hoe goed een land zijn rechtsstaat beschermt, bestaat het risico dat datzelfde land wat gaat verslappen, terwijl nou juist de rechtsstaat continu onderhoud nodig heeft. Iets wat wel goed kan werken, maar nog onvoldoende wordt toegepast, is het werken met interne codes van bijvoorbeeld goed bestuur. En daarbij is wel van belang dat die dan niet alleen maar gaan over extreme zaken als corruptie, maar bijvoorbeeld ook over een proactieve houding rond transparantie. Iets waar het nog vaak aan schort bij overheidsinstanties. Wat betekent dit nu concreet voor het staats- en bestuursrecht? Nou, er wordt bijvoorbeeld achter de schermen gewerkt aan een algemene wet bestuursrecht voor de Europese Unie. Aan die kans moeten we grijpen. Bijvoorbeeld zouden we moeten nadenken over meer verplichtingen voor overheden om bepaalde informatie standaard openbaar te maken. Waardoor er ook meer controlemogelijkheden zijn en de internationale ranglijsten ook verbeterd kunnen worden.